Yo gasten, goedemorgen. Weet je wat ik vandaag ga doen? Ik ga naar de rally. De Himikuda rally, dat is eigenlijk hun rally van Koolaren. Ja, meer kan ik daar niet over zeggen, we gaan er ook niet lang van klappen. We gaan naar de KP, zeg. Wat verdikt toch? Allee, tot en draai, hè. Ah, en geniet ervan, hè. Ja, het zal wel wezen. Ja, het is een... Ja, gasten, kan je rusten en een koe torten? Ja, gasten, ik denk dat je een accident hebt, hè. Een helikopter, het zijn weer de vliegen, hè? Weer braaf! Ja, dat is in een compact. Ja, dat gaat wel. Yep. Die had een pannenboel.
Rem, alsjeblieft. Hoppa. Hopla. Het wordt besloten. Dus. Oei, oei, oei. Ja, nog een keer met mijn kop. Voilà. Goed, goed, goed. Dat is niet zo handig. Ja? Oh. Ja. Ja. Woe!